Komt in de wereld vrouwen in haar schone stiel. Ik zal u gaan verkopen. Hier op het Lierse Begijnhof, aan Oudkerkhof nummer 2, woonde mijn overgrootvader Franciscus Bosmans of Frans Bosmans. Ik herinner me hem als een stokoude, bijprongende man die stevig staande aan het venster uitkeek naar een veranderende wereld. Hij stierf in 1976 op 85-jarige leeftijd. Ik was toen 12 jaar en ik wist eigenlijk niet zoveel over de vava van het Begijnhof. Vandaag speelt hij de hoofdrol in een vergeten verhaal. Tot den avond toe en zo heb ik nooit armoe. Het is begonnen met een Facebookberichtje eigenlijk dat ik heel toevallig zag passeren van Bart Cels die zei: ik herinner mij nog verhalen van mijn overgrootvader die torenzanger zou geweest zijn in Lier. En dat bericht had direct mijn aandacht gegrepen en ik dacht, ja, eigenlijk wil ik daar ook wel meer over weten. En dan na een paar telefoontjes was ik al in de krantenarchieven gedoken en zijn we dit project gestart. Maar laten we bij het begin beginnen. Frans Bosmans werd geboren op 13 juni 1891 hier aan de Berlaarse Steeweg nummer 13. In 1913 zou hij huwen met Maria Smits. 2 jaar later al vluchtte het gezin naar het Nederlandse Uden, waar dochter Anne-Maria een broertje Sylvain kreeg. Later volgden nog Louis en Jeff. Er was spijtig genoeg ook nog 1 dochtertje dat niet ouder werd dan 1 jaar. Ik ben Simon Roodhoofd en ik ben de kleindochter van Frans Bosmans. Als kind heb ik altijd op het Begijnhof vertoefd. Ik heb mijn grootvader altijd gekend als een hele stille mens. Want al de verhalen die er later gekomen zijn, is al in feite door mijn moeder. Ik had daar nooit als kind iets van gehoord. En mijn moeder komt plots met het verhaal dat een torenzanger was van Lier. En dat een massa volk op de Molenberg ging luisteren. De schoenmaker gezeten op een pikkelstoel. Die Molenberg die moet ongeveer hier ergens gelegen hebben. Achter mij is de Molenstraat en op die Molenberg stond het publiek te luisteren. Terwijl ginder Sint-Humanustoren is van waarop mijn overgrootvader zong. Zijn luide stem klonk tot hier. Frans Bosmans was eigenlijk steenkapper, maar in zijn vrije tijd was hij heel actief als muzikant. Hij speelde bombardon bij een harmonie. Dat was mogelijk de Xaverianen ofwel Sint Cecilia. Hij was ook zanger, hij was bariton en hij zong bij een operettegezelschap dat samenkwam in De Valk. En waarschijnlijk was dat operettegezelschap de zangmaatschappij Orpheus. De eerste keer dat de Vlaamse pers melding maakt van torenzang is bij een optreden in Antwerpen in 1921. Een jaar later duikt in de kranten voor het eerst de naam van een Lierse torenzanger op. Tijdens het daaropvolgende decennium luisteren Frans Bosmans en stadsbejaardier Frans Chevaux grote evenementen op. Eeffeesten, Gulden Sporenvieringen en andere festiviteiten. Zo trad Frans in 1930 op bij de feestelijke opening van de iconische Zimmertoren. De laatste melding in de pers dateert van 1932. Frans Bosmans, de alomgekende torenzanger uit Lier, zingt dan op het kiel in de Sint-Catharina-toren. Waarschijnlijk was het geen grote spreker voor zijn eigen in de belangstelling te zetten. Ik denk dat dat de reden was dat hem er zo weinig over vertelde. Andere mensen beginnen toch over hun jeugd of over hun beroep of wat dat ze gedaan hebben, hun hobby. Nee, dat heeft hem allemaal stilletjes, het was een hele stille, rustige mens geworden. Het is misschien daarom dat het verhaal van onze Lierse torenzanger verloren ging. Tot Sarah Masson de zoektocht aanving naar het vergeten verhaal van Frans Bosmans. Ik heb eigenlijk eerst gebeld met onze stadsbejaardier Koen van Assen, want ik dacht, als er iemand iets weet over zangers in Lier, dan kan dat wel onze stadsbejaardier zijn.
En die herinnerde zich een artikel over een zanger in Mechelen die geschreven was door François van der Jeugd. En dan ben ik met hem in contact gekomen en was er meteen veel enthousiasme om te zoeken wie was Frans Bosmans, wie waren torenzangers, en hebben we samen onderzoek gedaan. Het Liersgenootschap voor Geschiedenis heeft zich ook geëngageerd om het artikel te publiceren, net als de Vlaamse Bijaardvereniging. En dan hebben we met het Liersgenootschap een concert georganiseerd met stadsbijaardier Koen van Assen en dan 4 zangers. Thomas van den Abelen, Katlijne Malomgree, Anna de Hane en Miguel Vasconcelos. Wij zijn studenten van het Conservatorium van Antwerpen, of oud-studenten, en collega's in verschillende koren, freelance zangers. Tot voor een paar maanden geleden heb ik nog nooit over torenzangers gehoord, totdat ik dan de vraag kreeg om dit project te kunnen doen. En het intrigeert me wel meer en meer, moet ik zeggen. Ik had ervoor eigenlijk nog niet van torenzangers gehoord, hoewel dat wel goed past bij de bijaard, want ja, de bijaard is het massamedium al heel lang, al meer dan 500 jaar. En ja, in combinatie met torenzangers is het toch wel heel speciaal dat het vroeger blijkbaar toch veel werd gedaan. Eile, torenland van groen en vrede. Ik was er natuurlijk zelf niet bij, maar ik denk dat muziek 100 jaar geleden veel minder alomtegenwoordig aanwezig was en een specialere belevenis. Als je dan vanuit de stad een bijaard met een zanger hoort zingen, denk ik dat dat een heel speciale ervaring moet geweest zijn. En ja, ook stillere straten, geen auto's, dus eigenlijk was het toch een beetje de klank van de stad, zoals het dan ook kan genoemd worden. Het was een tijd dat Liers creatief talent groeide en bloeide. En die kunstenaars hadden allemaal het Lierse Begijnhof als pleisterplaats. In feite kende hem heel goed de schilder Ros. Want dat was een gebuur. Dat was aan de overkant aan de kerk woonde Ros. En daar had hem ook regelmatig contact met een babbeltje. En Felix Timmermans, die kwam op het Begijnhof, Alice Wandelmoer, die werkte daar. Die kende hem ook. En dan, bij het openen van de Zimmertoren, ja, dan kende hem weer Zimmer. Omdat hij op dat opening heel die muzikaal alles opgeluisterd, gezongen met orkest. Of met fanfare, hoe dat juist geweest is, weet ik niet. Maar zo dus, hij was wel in contact met die kunstenaars, omdat hij ook veel op het Begijnhof vertoefde. Die hadden door kleine huisjes, waarschijnlijk op de grachtkant. Meer weet ik er niet van, maar daar heb ik me toch regelmatig horen over vertellen. Het is de koningskroon. We wisten natuurlijk niet hoe het concert vroeger gedaan werd. We lezen in artikels dat ze op een gaande rij stonden, de zangers. Maar we wilden dat ook eerst eens uittesten. Dus wij hebben in augustus een testmoment gedaan. Zijn we met de bijaardier en de zangers op de toren geklommen en met een aantal vrijwilligers in de stad gaan luisteren waar de zangers goed hoorbaar waren. De uitdagingen om samen met een bijaard te kunnen zingen, je hebt eerst het volume. Je probeert luid genoeg te zingen om hoorbaar te zijn beneden voor de mensen. En anderzijds ook de timing. Dat is niet altijd makkelijk om zonder visuele communicatie te kunnen echt samen blijven. Maar ja, we proberen alles te geven en hoorbaar te zijn tot beneden. Dat ik jubel luid en blij. Vlaanderen, Vlaanderen is weer vrij. Niemand van ons had al op een toren gezongen, dus er waren toch wel een aantal dingen die we moesten testen. Bijvoorbeeld,
hoe dat we samen zouden klinken met de bijaard. De bijaard is heel luid als je ernaast staat. Maar als je lager gaat staan, is hij soms niet altijd even duidelijk te horen, omdat het geluid de stad in geprojecteerd wordt, maar niet per se in het gebouw geprojecteerd wordt. Dus we hebben verschillende posities in de toren geprobeerd waar dat we zouden zingen. We hebben ook van op verschillende gaanderijen geprobeerd van wat het effect was. En er is bijvoorbeeld ook een groot verschil van de hoogte waarop dat we zingen. Als we echt boven de huizen zingen, dan zingen we echt in het niets. De klank verdwijnt volledig, er is niks akoestische hulp, zoals een kerk of zo, een koepel die mee het geluid kan versterken. Maar als we een beetje lager in de toren gaan staan en we komen stilaan ter hoogte van de huizen, dan zijn er wel bepaalde gevels die hoog genoeg zijn om toch iets terug te kaatsen van het geluid, waardoor er toch een beetje een akoestisch effect ontstaat en dat het ook gemakkelijker is om hoorbaar te zijn in de stad beneden. Vlaanderen, Vlaanderen is verbogen toren. Het repertoire dat we zingen is voornamelijk gebaseerd op het repertoire dat Frans Bosmans 100 jaar geleden zong, van op deze toren en in Antwerpen. En het zijn kunstliederen van Bogaerts, Benoit, Brooks en zo verder. Dus ja, een fijne ontdekking aan muziek. Ik vind het heel mooie muziek, heel mooie harmonieën die erin zitten. En dan kunnen misschien sommigen zeggen van oké, dit is misschien een klein beetje ouderwets, maar ja, die Vlaamse muziek van die periode heeft toch nog altijd wel wat. Er zijn veel meer geluiden aanwezig in de stad dan dat er 100 jaar geleden wellicht waren. Dus om toch genoeg volume te hebben en ook voor het comfort van de zangers zelf, hebben we ervoor gekozen om met 4 te zijn. En dan is het toch ook wel een voordeel om 2 mannen en 2 vrouwen te hebben, omdat dus met het toonhoogteverschil dat we elkaar eigenlijk ook ergens kunnen versterken. Vandaag was wel een beetje de uitdaging, ik denk ook voor de zangers, om het sowieso te doen zonder die geluidsversterking. Ik kon hen begeleiden, maar ik kon hen niet horen zingen. Dus het was wel een beetje een moeilijkheid en stevig tempo houden. Maar ja, ik denk dat het toch wel heel mooi is dat we dergelijke projecten doen. Herleef, herleef, gij edel volk der Belgen. Ik ben zelf als operazanger of klassieke zanger geschoold. En zelf ben ik er niet volledig toe in staat om samen met een bijaard hoorbaar te zijn of in balans te zijn. Dat is denk ik quasi onmogelijk, maar de kwaliteiten die Frans Bosmans moet gehad hebben om toch hoorbaar te zijn tot beneden, dat is onvoorstelbaar. En het is jammer dat er geen opnames zijn, want het is bijna ongelooflijk. Al dat luide muzikale talent van Frans viel niet altijd in goede aarde bij echtgenote Maria. Die vertelde dan dat mijn grootmoeder jaloers was, omdat zij ook met schoondames moest optreden in de Valk. Hij speelde dan Bombardon, maar dan zat hem te repeteren en dat was voor haar heel vervelend. Hij was waarschijnlijk ook veel uit de neus, want hij was dan altijd gaan repeteren, vergaderingen, de operette voorbereiden. En er was een zeker jaloers, had dat mijn moeder toch altijd verteld. Want zij had tenslotte nog kleine kinderen. Ik herinner me de kamer nog met een schilderij die onder de muren hangen, want hij schilderde wel. Zingen, muziek spelen, acteren, schilderen. Frans Bosmans had veel creatieve talenten. En hij gaf die door aan zijn nazaten. Zoals aan zijn dochter, mijn grootmoeder, Anne-Maria. En mijn moeder moest naaister worden, dat was zo in de tijd. Die waren ook al heel met alles bezig, wat dat een mooi blouse maken, een lange rok, dat was allemaal al een beetje toch creatief zijn. Meer dan de helft van de Belgen overlijdt aan een hartaanbreuk. Dokter Van Vlasselaar, roken is één van de oorzaken, zegt men, maar u rookt zelf. Zijn jongste zoon, Jeff Bosmans, schoopt het van loopjongen van de stationschef
tot tv-pionier bij toenmalige NER, later de BRT. Chef schreef ook enkele boeken. Hij maakte de tekeningen van Felix Timmermans. Als hij een brief schreef, dan had hij ook een sierletter. Als kind was dat voor mij, dan zat ik daarin aan te kijken als hij dat aan het tekenen was. Hij deed ook de tekeningsjes van Felix Timmermans achterna. Het was precies hetzelfde. Ook kleinzoon Dirk Bosmans combineert graag tekentalent met humor. Creatief zijn zit wel ergens in de familie. Ik ben nog altijd met kleding bezig. Mijn zoon is reportagemaker, camera, film, reclamefilms. Dus het zit werkelijk in de genen. O Scheldestroom, o Scheldestroom, uw leven heeft mij den zang gegeven. Zalig. Ik had het gelezen ergens in het krantje van Lier, ik was het vergeten. En we waren op de markt en ik hoorde ze zingen van op de markt. Ik vond het ongelooflijk, ja. Maar ik ken het niet, we hebben het in Lier nog nooit gezien, dus ik vind het uitzonderlijk schoon. Ja. Nee, dit is de eerste keer en ik ben heel blij dat ik ben nu hier. Ik heb het gelezen op de website van Stad Lier en ja, dan ben ik er wel een beetje over gaan opzoeken, maar vooral komen genieten eigenlijk. De baritonstem van Frans kreeg mogelijk wel enige hulp. Wel, de vorige stadsbeheerder van Lier die wist er wel van dat er met torenzangers werd samengespeeld samen met de bijaard. Maar dan ja, al of niet, we weten niet zeker, maar dan al of niet met een soort van horen of weet ik wat dan ook om de stem wel te versterken. Maar ik denk dat het vandaag ook even goed is gelukt zonder die horen. Ze hebben ja, prachtig en krachtig gezongen. Voor een kleine koning in mijn grote licht. Ja, tijdens de jaren 1920, 1930 waren torenzangers eigenlijk een redelijk gekend fenomeen. Dus we vinden het heel raar en jammer dat dat nu volledig vergeten is. En daarom is het heel fijn dat het met initiatieven als deze terug tot leven gebracht kan worden en terug in de herinnering gebracht. Het is zeker een goede leerschool eigenlijk ook al gewoon voor ons zangers van het conservatorium. Meestal zing je in ruimtes die bedoeld zijn om het geluid makkelijker te laten komen. Terwijl dat dit ook wel echt een uitdaging is om de stem echt volledig te gebruiken. Je moet zo hard geconcentreerd zijn op je eigen techniek, op gezond blijven zingen, om het te kunnen laten dragen in de stad en om ook gewoon zelf je stem niet kapot te maken na 2 liedjes. Dus alleen al als leerschool vind ik het zeker wel de moeite om het nog eens te doen. Cette Belgique, tu renaîtras. Ik denk dat we dit soort concert of akoestisch optreden met een bijaard zeker nog vaker kunnen doen. Ik zou alleszins graag daaraan deelnemen en ik denk mijn medezangers ook. Ja, we hebben echt wel dergelijke projecten nodig, dus ik was heel blij om de vraag te krijgen. Ja, we moeten dit gewoon zoveel mogelijk doen, dus heel graag opnieuw. Het gezang was niet altijd even gemakkelijk te horen, maar ik denk dat dat wel een beetje de charme van het geheel is. Ja, dus vond ik zeker wel geslaagd. Ik vind het heel geslaagd in die zin dat ik wel fan ben van hoe echter de muziek, hoe liever dat ik het eigenlijk heb. En dit is gewoon ja, rechtstreeks, zonder enige kunstmiddelen, enkel met de toren als ja, uitdrager, zeg maar. Dat is wel fantastisch eigenlijk. Ik vond het alleszins heel fijn. Het zou ook leuk zijn dat het in de andere steden waar vroeger torenzang gedaan werd, opnieuw gedaan wordt. Nu vind ik het wel heel fijn dat hem terug wordt geëerd natuurlijk. Dat is wel, dat hij me wel heel
deugd gedaan, moet ik zeggen. Macht men is toch het beste, schoon ik soms slapen moet. Op hoorstro in ene stal, daar heb ik kost voor niemendal. Terlieren, verlaat, terlieren, men ben,